zeer jongen uit, nu luistert eens naar mijn verhaal. Gebeurt met een oude man, die geld van de week nog schaal. En de mens die binnen de 90, die zagen soms zien overal. Die gaan eens kijken naar de schaal, en dat de eten sleet de deuren toe. En onderweg naar schaal, die mensen vonden de beugels voor je loet. Wat erin zat was maar gouden geld, en was daarom ga goed niet goed. Het was daarom ga goed niet goed. Ik kom gauw terug en zag zijn volgans, klein maar blank op die lief. Ik ga naar schaal en vind dat geld wordt een oude dag nog weer. Ze zag dat geld is niet van die misschien zult wel eens te nog. Dus spreeks maar met meneer bestuur, dat is met mij het beste jaar. En hier ging nog meneer bestuur en zag ze onderweg naar school. Die vond een beurs gevuld met geld, geteld het nog, zei allemaal. Geteld het nog, zei allemaal. De maakt het oude zak bestuur, dus spreekt steeds eerlijke taal. Voor iemand spoel het geld en is dan seks van onderweg naar school. De mens die kocht een boerderij met vergespeerd keuningen. En die boerderij zo verbaasd was achterover slim. Nou, even leven ben ik mens, ik klopte bij de rechterhand. In oude woorden ben sorry, voor hem komt het geld vandaan. Voor hem komt het geld vandaan. De rechterrepen werd geliefd en dronken hoe het geld van kon. Je zag van onderweg naar schaal, zo hoe als ik het voor stond. De rechter keek die mensen aan en lachte in schans. En zag je maak nog hoestergrond, dat zal wel lang geleden zien. Zo ziet geluiden reus nog week, de spreeks maar eerlijke taal. En als de soms in het bugel vindt, al uit en op weg naar school.